het Frieske Nijs bij Omroep Friesland. De politie Greenslaan vreegt mensen in Friesland uit te zien naar een hege peerse auto met gouden letters erop. Die is jeder van de morgen voor het laatst zien op de N388, riedend vanuit Merum richting Friesland. Ook de Frieske politie ziet het dus om een auto van de mogelijke skutter, liek hier bij Ezonstedt bij Oostmahorn. Want nota zonder resultaat. De Merumer waard van de morgen betiert voor het zwembad Delsketten. Wij kregen vanochtend om 7 uur een melding van een reanimatie waarbij een man neergeschoten zou zijn. En deze man is vanochtend om 7:30 overleden voor de ingang van het zwembad aan de Lange Straat in Marum. En door omstanders is ook gezien dat een paarse auto met gouden letters met hoge snelheid is weggereden. De dier is nog heel tijd net voen. Wat het motief is, zou de politie nog net te weten. Jan Elzinga werkte in Drachten bij een gruthandel in motoronderdelen. Collega's willen liever net voor de camera verschijnen, maar lieten weten dat zijn deer als een grutte klap onkomen is. Ik kreeg praat met de directeur en hij is bot ondien. Ze werken met een liedsploegje hier, zo'n 6 man. Elzinga werkt aan 10 hier. Hij weer werkzaam in de boetendienst. Collega's beschouwen hem als een joviale man. Ik als een sportieve man. Hij gaat elke morgen te zwemmen in Marum voordat hij hier in Drachten ontwerkt. En zijn collega's begrijpen er helemaal niet van wat hem opkomen is.